Welcome, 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 Ophuichus. Okay, Ophuichus, you have brilliant idea and clear cognizance. Clear cognizance is about having clarity met een situatie, okay? Het is de maand van september. De maand van september is genezing. En je krijgt duidelijkheid over een situatie. Nou, als je gaat even kijken, brilliant ideeën komen op. Gebruik het omdat mensen gaat het leuk vinden, oké? Dus als je hebt some sort of a brilliant ideeën dat komt op, gebruik ik. Twee laatste week, de derde week en de vierde week, positieve. Als er is iets wat je bent op zoek naar de antwoord, vraagt Archangel Uriel, die gaf je 49, which is 13, de energie van de liefde. In de eerste week, zeer positief. De 7 chakra, Archangel Uriel, is hier nog een keer in de tweede week. Zeer positief, 7 chakra. Neem rust in de derde week gewoon. Even met jezelf opkomen met jezelf, oké? And the Garden of the Gate. Transition, verandering. Voor sommigen van jullie is voor relatie en dat soort dingen. Emotionally. Je gaat weglopen van de situatie. Sommigen van jullie kunnen in some sort of a relatie vanwege financial instability, financial reden. Oké? En je kunt behind je huwelijk of zo. En dat is door some sort of a financial situatie dat is gebeurd. Oké. Als je bent een ram, je krijgt some sort of a news. Informatie over geld. Some sort of a news krijg je. Is een beetje emotional. Maar je komt daarover. Verdriet voor jullie jonge mensen. Als je bent een ramlie of boodschatter, of je hebt een kind dat is een ramlie of boodschatter, een neefje of nichtje of een groep van vrienden, gooi hij of zij onder de bos. Ik ken jullie. Dat is tussen de leeftijd van 18 en 45. Logens en deceptiveness. Mensen recognize. Wat is stiermaak of steenbok man? Geen succes voor deze man. Mensen krijgen inzicht en recognize wat deze man heeft gedaan tegen een kind. Ik ken kinderporno, dat soort dingen, dat sommige van jullie kunnen recognize. Dat deze man zit achter de computer van je kind of whatever om misbruik te maken. Oké? Dus wees voorzichtig. Love bombing, kom op. Dat betekent, love bombing is wanneer je ontmoet iemand en die vindt dat je bent een tweeling of twin seal of je bent, hij wil gaan trouwen, weet je. Als je ontmoet iemand en binnen 6 maanden deze persoon wil gaan trouwen met jou, het gaat niet lukken. Deze persoon is mensen dat ontmoet mensen en gaf ze illusie. Oké, oh, we gaan samen wonen, we gaan samen wonen, we gaan lang, we gaan trouwen. Illusie. Oké? Na 1 jaar, 2 jaar, dan pas ga je even vragen over dat. Het oude moment, omdat some sort of een geheim is nou uitgekomen over je vrienden. En geld, some sort of a geldproblemen. Dat heeft mee te maken met je vrienden. Misschien is een paar vrienden, kennis of een koppel. Maar is je vrienden, oké? Venus in Waterman. Venus in Waterman is dat die recognize dat een man zit lief dan iedereen om te geven. Weet je, weet je, Mr. Lover Lover. En deze mensen nou gaat recognize. Oh, oké. Nou, we gaan echt even kijken wat je doet als het echt zakelijk. Omdat nou recognize je dat je zit geld over te wippen aan iedereen. Maar ja, is het zakelijk. Oké? Dus dat komt op. Soms soort van onverwachte situatie waar geld komt naar jullie. It's zoiets als iemand of een groep van mensen creëert soms soort van chaos. Zodra je zal geld niet krijgen.
Nou krijg je het best wel, oké? Nou, zorgen voor een tweeling en een maagman. Een tweeling en een maagman is nou een zwaar probleem. Ik weet het niet, maar jullie die is in relatie met tweeling en maag, die hebben echt problemen, issues, dat jullie zijn terechtgekomen in. En het gaat over een heleboel geld. Zorgen voor een heleboel geld. Zorgen over een heleboel geld. Oké, kom op. Heel veel zorgen, oké? Er is zoveel jaloezie. Mensen gaan zo zien hoeveel jaloezie surrounding een steenbok en hun partner en hun huis. Hoe mensen was jaloers van deze mensen. Hoe kan je jaloers van iemand, mensen worden keihard voor wat ze wil. Waarom ga je nou jaloers hierover? Dus ik zie jaloezie voor een steenbok koppel. Hoe mensen was jaloers. Ja, logens en deceptiveness. Mensen recognize dat een tweeling, een buitenlander tweeling is gepakt voor de logens en deceptiveness wat ze heeft gecreëerd en hoe deze mens profiteert van iemand anders huis, data en informatie. En mensen nou recognize de logens en deceptiveness van een buitenlander tweeling en zijn partner. En hoe ze profiteer van andere mensen. En claim iets wat was niet van ze. Maar ja, het komt nou uit. Het is, en die gaat nou achterkomen. Meer de mensen dat zitten om te doen. Dat mensen data en informatie is verbruikt door andere mensen. En hoe ze profiteren van dingen. En het gaat, heel veel mensen wordt nou een onderzoek worden gedaan. Oké? Dus mensen gaan nou recognize dat deze tweeling heeft gelegen en bedrikken. Omdat jullie gaan zeggen, nee. Niet hun huis. Wie zijn dat? Ik weet mevrouw. Mensen nou recognize it's over a Waterman family. Als een Waterman is je partner of je bent begonnen in some soort of relatie met deze Waterman. Hou voorzichtig. Omdat iets komt uit over een Waterman family. Dat die zijn niet zo kosher. Oké. Iets komt to an end. En sommige van jullie krijgen geld terug. Misschien sommige van jullie gaat op pensioen. Je voelt het niet lekker. Misschien sommige van jullie gaat kiezen om vroeg pensioen. Dat is ook niet lekker. Maar het is een situatie dat je krijgt wel geld. Maar het is niet zoiets als een dood-eind naar een situatie is. Ik ken dat jullie gaat op pensioen of zo. Of iets wordt uitbetalen. Oké. Misschien is iets wat je had opgebouwd. Die wordt uitbetaald. Eindelijk wordt het uitbetaald. Dus zorgen omdat de tweeling. Mensen recognize dat de tweeling en zijn familie. Vanuit het buitenland heeft gelegen en bedrieger dat een huis was voor ze. En mensen recognize dat is niet waar. Je betaalt geen hypotheek. Je hebt geen account voor je hypotheek. Het is niet je huis. En this is it. Hoe kan, in God's name, hoe kan iemand gaan zeggen, moet je niet even kijken waar de hypotheek voor is van betaal? Weet je, en dan denk ik, oké, is het dat ik ben slim of zo? Weet je, dus dat komt best wel uit. En de leugens van mensen, je bent stom. Maar in ieder geval. Dus Jupiter is in Steenbok. Een Steenbok family wordt reinstate voor een situatie dat is gebeurd. Oké. Ik was beneden.